Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 22 My Team Career Mode. Mijn naam is Jinan Schaven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 58 hier in Nederland. Ronde nummer 10 van het kampioenschap. Nog 6 rondes te gaan en dan zit seizoen 4 er ook alweer op. Moeten dus de sponsoren gaan verlengen voor de rest van het seizoen. Michael Schumacher is ook al bevestigd voor de rest van het seizoen. En met de thuisrace op het programma staat ook een nieuwe auto. Oftewel de kleurinstelling wordt allemaal aangepast, namelijk naar een rood-wit-blauwe auto. Dus dat is heel goed om te zien. Maar heb je die vorige video gemist in België, zou ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. We wonnen daar de grote prijs en namen verdere afstand van Max Verstappen. 70 punten is nu het verschil. Enorm groot en met nog 6 rondes te gaan zie ik dit niet meer mislopen. Dit wordt dus de auto voor deze race. In Italië wordt hij gewoon weer groen, geel, zwart. De kleuren van de Nederlandse vlag is erin verwerkt. Omdat er namelijk ook gewoon Nederland zijn. Dat had u echt niet verwacht. En Schumacher rijdt namelijk ook gewoon met deze auto. Sponsoren allemaal even aanpassen naar de juiste kleur. En ook op sommige delen van de auto weer een sponsor toevoegen. En dan zometeen de kleurinstelling van het team nog even aanpassen. Zodat ook de petten, de polo's allemaal even overeenkomen. Ook de helm en de handschoenen worden gewijzigd. Eerst naar de helm. En dan pakken we gewoon deze variant. Of we kunnen even kijken of er nog een andere mooiere is, zoals deze. En dan die dan. Ja, dat is mijn merk. Naar de kleuren van de auto aanpassen. En daaruit wordt ook het pak veranderd. Helm dus aangepast. Nu op naar het pak. Ziet er ook allemaal heel erg mooi uit. Dat mag natuurlijk helemaal wit. En dat nant blauw dan. En dan nog even de handschoenen. Handschoen dus ook gewijzigd. Voor de rest heb ik bij mijzelf niks meer te wijzigen. Wel de teamkleuren even aanpassen. En dan opslaan. En dan is het goed en welletjes. We zijn er klaar voor de kwalificatie, voor de grote prijs van Nederland. Ik zou zeggen, laten we lekker beginnen. We staan niet meer laatste bij de Research and Development programma. Komen ook heel veel updates aan, dus dat is goed om te zien. En dan is het tijd voor de kwalificatie natuurlijk. Dan zijn we aanbeland bij Q1. We hebben een aantal componenten laten vervangen. Dat betekent een 10 plekken gridstraf. Na het einde van de kwalificatie. Dus stel wij staan op pole position, dan starten wij op P11. Staan we op P2, dan staan we op P12. Enzovoort, enzovoort. Maar goed. Eerst Q1 zien te overleven begint al niet zo lekker, want we raakten daar die binnenste curbstone. De auto was daar een beetje omhoog gekomen en hebben daar wat tijd verloren. Er zit een wel paars in sector 2 neer, dat is goed om te zien. DRS geopend
En Verstappen laat een 1.12.0 noteren en wij noteren een 1.11.8. Jazeker, goed gedaan. Dan zijn we aanbeland bij het einde van Q1. Doorverwezen naar de derde tijd. Omdat Sainz en Leclerc harder zijn gegaan. En moeten dus opnieuw ervoor gaan zitten. Wat wordt de eerste bocht? Heel veel beter dan de eerste run en pakken al gelijk een tiende goed op onze eigen tijd. Kom aan bij het einde van mijn laatste run in Q1. Verliezen toch nog wat tijd, uitkomen sector 3. En het is nog steeds de tweede tijd. Dat is gek, want Sainz stond eerst op P2. Nu zijn wij in één keer naar P2 gegaan. Ik weet niet wat er aan de hand is. Maar goed, dat is niet belangrijk. Wat belangrijk is, is om door te kunnen komen naar het derde kwalificatiedeel. Met die penalty in onze achterhoofd. Moeten dus zo hoog mogelijk zien te kwalificeren. Anders starten wij helemaal achteraan. Dat is niet de bedoeling met een titelstrijd. Aanremmen eerste bocht. Goed. Sorry, gaat heel erg goed. En dan komen we aan bij het einde van mijn laatste run in Q2. Of we kunnen nog een run erachteraan maken, weet ik niet. Maar DRS geopend. En dat is de snelste tijd met een 1.11.285. Goed gedaan. Dan zijn we aanbeland bij Q3. En kijken of wij ook naar de pole position kunnen toerijden. Of dat een Ferrari sneller is. Je weet het maar nooit. Iedereen is nu naar buiten voor een outlap voor zijn tweede run. Wij gaan het ook bij twee runs doen. Eerste bocht namen wij niet zo lekker. Dat was jammer. Weer iets te veel bij die binnenste curbstone. Kom aan bij de laatste bocht, de kombocht. Opkomen rechterstuk, DRS geopend. En dat is de negende tijd met het 1.12.008. Dus we moeten er nog een keer voor gaan zitten. In onze laatste run in Q3. Hopelijk kunnen wij ons goed kwalificeren met die penalty in onze achterhoofd. Waar komen wij te staan met paars in sector 1, groen in sector 2. De vlag hangt uit hier in Nederland, Zandvoort. We komen tot een P2. De tweede tijd. En dat betekent Sainz pakt de pole position. Wij komen 2/10 tekort. Maar zijn wel 1/1000ste. Sorry, dat zeg ik helemaal verkeerd. Ik was iets te enthousiast bezig. Leclerc is naar P3 op 2.0.297. Wij dus naar P2 op 0.206. We trekken dus vanaf een P12 op de grid. We hebben wel een extra softband over. Dat gaat ons in het voordeel brengen. Dan is het tijd voor de race voor aflevering nummer 58. Daar gaan we dan. For years, the passionate Dutch fans have been easy to find trackside in races across Europe. Here, this weekend, it's even easier to find the Dutch fans as they have a race to call their own once again. A warm welcome to all of our viewers in the Netherlands and around the globe, of course, as we get underway for the Dutch Grand Prix. A lap of this short 2.6 mile Zandvoort circuit then features 14 corners, 10 to the right and 4 to the left, with a 678 meter main straight into turn 1, aka Tarzan Corner, which with DRS open will be the best overtaking opportunity on the track. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Charles Leclerc lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Perez, Pierre Gasly, and Russell, Michael Schumacher, Ocon, Magnussen, and Carlos Sainz. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Albon, the Professor, Yuki Tsunoda, and Oscar Piastri. Joe, Mick Schumacher,
Matteo Porcher and Lance Stroll. Fernando Alonso, Schwartzman, Latifi and Daniel Tictum. Which of these talented drivers will come out on top today? A warm welcome to Natalie Pinkham, who is beside me in the commentary box today. Let's talk about the Professor. What do you make of their performance so far this season? It's been a really solid year so far. There have been some incredible standout performances. But what's really impressed me has been the consistency. With this kind of form, I'm expecting another good race today. I know this is your home Grand Prix, but treat it like any other race. Let's not make any unnecessary risks. Niet te veel risico nemen in je thuiswedstrijd, zegt Mark Brisely. Oftewel, elk jaar, elk seizoen eerlijk gezegd, hetzelfde liedje. Maar goed, dan gaan we gewoon beginnen. De strategie is medium hard. Moeten hopen dat er iets kan gaan gebeuren. Zodat er dus op een P12, er kan van alles gaan gebeuren in de grote prijs. In mijn extra brandstof mee om wat harder te kunnen pushen. De pitstops kunnen hier cruciaal zijn. Dus kijken of wij geluk hebben. Dan gaan we gewoon beginnen voor de formation lap. Maintain position staat er. Oftewel, jullie kennen het alvast. Banden opwarmen, remmen opwarmen. En zometeen niet de grid slots verkloten. Dat zou zonde zijn. En dan komen we aan bij de startprocedure. Nog even de banden opwarmen in de kombocht. En hopen dat wij verdere stappen weer kunnen nemen richting die eerste wereldtitel. Het heeft een beetje te lang geduurd. 4 seizoenen geen titel. Dat is voor mij pijnlijk. We komen wel heel goed in de gridslot. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 58 van F1 22 My Team Career Mode. Onze thuisrace staat op het programma. De lampen gaan aan voor de grote prijs van Nederland. We trekken op een P12 en de lampen zijn uit en we zijn onderweg komen. Matig weg, flink wat duels aan te pakken en daar zit al gelijk. Stroll wou daar even een manoeuvre naar rechts doen, kon helaas niet. De klem achter Esteban Ocon. Sainz aan de buitenkant, die is gepasseerd. Ocon hier dan aan de buitenkant passeren. Dat is goed gelukt. Dan ook hier in de kombocht een wijdere lijn nemen naar Kevin Magnussen. Misschien Michael Schumacher meenemen. Nee, helaas net niet. Ik wou eigenlijk zeggen passeren, maar goed. Hetzelfde woord vind ik. Stoer. P8 voorlopig op dit moment een hele goede start. De klem achter Schumacher. Hier dan proberen aan de binnenkant. Lukt net niet. En dan hier hem gewoon ernaast zetten. Schumacher weet dat. Gaat die deur ook niet dichtgooien. Want het is onze teamgenoot. Het is zijn teamgenoot. Wij dus die hem voorbij gaan. En dat is P7 in de openingsronde van de race. Schumacher kan misschien terugkomen. Nee, want wij gooien de boel daar op slot. Russell is de volgende voor P6. En laten ons gewoon zien in de spiegels. En hier dan op de exit. Gooi de overtakeknop aan. Charles Leclerc noteert de snelste raceronde. Hij leidt ook de wedstrijd. Wij noteren Page in sector 3. En daar zitten we aan de binnenkant van George Russell. En dat is de 6e positie. Nu op naar Pierre Gasly. Goed gedaan. Goede openingsronde in de race. Hier nog niet. Einde ronde nummer 2, begin ronde nummer 3. Als Leclerc weer naar de snelste raceronde is gegaan. En daar pakken wij Gasly voor P5. Ziet een iets te ver door. Gasly kan terugkomen. Wij knijpen de boel daar af. En dat is definitief de 5e positie. We hebben trouwens paars in sector 3 genoteerd. Dat is goed om te zien. Nu op naar Sergio Perez. Norris op P2, Verstappen op P3, als ik dat goed zeg. Je weet het maar nooit. Rood in sector 1. Pakken dat snelste raceronde af en daar zitten we aan de binnenkant van Perez, jazeker. En duwen hem daar compleet wijd. En wij hebben dat snelste raceronde genoteerd met een 1.14.072. Nu op naar de landgenoot Max Verstappen. Als het geel is in sector
Tour 2, ronde nummer 4. Want Alexander Albon is uitgevallen in de wedstrijd. Ik denk een motorisch probleem. De Aston Martin houdt er mee op. Leclerc rijdt niet echt weg van Norris. De Brit kan bijbenen. Hetzelfde geldt voor Verstappen. En wij komen er ook aan. Perez op 1,3 seconden gezet. Daarachter rijdt Gasly op ruim 2 seconden. Dus die doet voorlopig niet mee voor de overwinning. En wij noteren weer de snelste raceronde. Goed gedaan. Herhaling wat er is gebeurd zojuist met Alexander Albon. Die op P12 reed. En is het een motorisch probleem? Nee, geen motorisch. Ik denk een versnellingsbak of een onderdeel van de power unit. Uitvaller nummer 1. Onder nummer 6 is het als we daar dan misschien kunnen kijken bij Verstappen. Aan de binnenkant komen we van heel laat en redden dat mooi. Maar Verstappen kan terugkruisen achterlangs. Nee, lukt niet. Verstappen kan niet achterlangs terugkruisen en dat is een podium in handen. Voelen nog wel even de druk van Max. Maar zo goed als het is verlopen en het is dus P3. Daar zit Norris dan. Komen van ver, Norris weet dat. Laat gelukkig ruimte, stuurt niet op ons in. En het is P2 in ronde nummer 9. Nu op naar de leider Charles Leclerc. Een goede race tot nu toe. We zitten in ronde nummer 11 als hij DRS en overtakenknop aan hebben staan. Kunnen hier nog niet kijken, maar hebben een hele goede exit. Leclerc met een klein momentje. Charles Leclerc met een klein momentje. Gaat al gelijk verdedigen, zie ik. We tikken de achterkant aan. Leclerc weer met een moment en blokkeert zijn linker voorband. We vinden daar een gaatje en zijn er voorbij. Norris en Leclerc nu knokken voor P2. Omdat Leclerc onder druk kwam te staan en Norris heeft die tweede plek van de Monegask veroverd. Leclerc bezweek onder de druk. En wij rijden dus aan de leiding in de 11e ronde van de race. Maken daar wel een klein foutje. Een hele grote fout, sorry moet ik zeggen. En Leclerc kan weer terugkomen bij ons. Heeft Norris weer ingehaald. Wat kan Leclerc? Gooit daarmee zijn exit weg. Ik zeg het goed. Hij gooit daarmee zijn exit weg. Ik wou eigenlijk zeggen, hij vergooit daarmee zijn exit weg. Maar het is gooien. Hier dus een herhaling. Leclerc met een moment en blokkeert daar zijn linker voorband. Dat betekent dat wij de leiding hadden afgepakt. Norris en Perez knokken hier nog samen om P2. Norris is snel, heeft die positie, maar Leclerc geeft niet op. En dit keer is het Leclerc die naar P2 is gegaan. Goed gedaan. Ronde nummer 18. Als wij naar binnen duiken voor mijn laatste pitstop van de dag, gaan de overcut plegen op Charles Leclerc. Die zit vast achter Gasly. Perez naar binnen. Schumacher naar binnen. Sainz naar binnen. Dus Leclerc deed de undercut, maar zit klem achter Gasly. Leclerc zit klem achter Gasly. Hetzelfde geldt voor Norris en Verstappen. En daardoor komen wij mooi weer voor Leclerc de baan op. Dankzij Pierre Gasly. Goed gedaan. Een prima strategie. Ook moet ik zeggen dat Gasly hier ook een cruciale rol in heeft gespeeld. Want hij is trouwens naar binnen gedoken. En hij zit in ronde nummer 28 van de race. Als het geel is in sector 2 waar wij net rijden. En dat is Charles Leclerc. Charles Leclerc valt uit in de grote prijs. 0 punten voor de Monegask. Eerst Alexander Albon, nu Charles Leclerc die uitvalt. En we zitten in ronde nummer 29. Herhaling wat er is gebeurd. Motorisch probleem. Jazeker, dat is een Ferrari motor die ermee ophoudt. En 0 punten voor Leclerc. Doet extra pijnlijk voor het kampioenschap. Sainz op P9. Zitten we in de laatste ronde van de race alweer. Want wij gaan hier de grote prijs winnen van Nederland. Van P12 naar P1. Dankzij een hele goede strategie. Dankzij Pierre Gasly die de boel daar ophield.
En wij verbeteren dat snelste raceronde, pakken dus de volledige score hier in onze thuisrace, winnen voor het eerst onze thuisrace, goed gedaan, en is het op naar de volgende wedstrijd. Absolutely fantastic, that is a brilliant result, well done. What a great race then, and a magnificent victory here at the Dutch Grand Prix. Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today? I think the key here was just the quality of racecraft. I mean, how many overtakes did they make overall? I'm sure we have a stat person keeping score somewhere, and it was fantastic to watch, wasn't it? This is a strategic sport, but it's always really gratifying to see close foot battles on track. It's what all the fans are after. The faces of our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much deserved victory and a brilliant performance from them all. Goed, hier ben dan dus de uitslag van de wedstrijd. Wij winnen dus de grote prijs van Nederland. Onze thuisrace pakken ook de snelste race van het punt. Goed gedaan, Norris naar PT Verstappen voor het thuispubliek naar het podium. Perez 4, Gasly 5, Russell 6, Michael Schumacher naar P7. Goed gedaan, Gasly 8, Magnussen 9 en Ocon op P10. Twee uitvallers, Leclerc en Albon. 91 punten verschil naar Verstappen. En 16 punten verschil naar Red Bull. Dus de constructeurskampioenschap is spannender dan het rijderskampioenschap. Ik vind het knap van Schumacher. P7 goed gedaan. Pakt weer punten voor ons. In de rivaliteit breakdown plus 5 voor mij. Plus 3 voor Verstappen. Volgens mij 14 tegenover 8. Wat gewoon goed is en goed zit. Het team McLaren, mijzelf en Schumacher. Beide dus level 19, het team level 25. Van alle sponsoren inkomsten binnengewerkt, jazeker, goed gedaan. Helaas hebben Schumacher en ik schade gereden, 73k erbij. In totaal op de bank $14,77 miljoen. Dat is goed om te zien. Komt ook een update aan, had ik gezien, van de betrouwbaarheid. Dus dat is ook mooi meegenomen voor de volgende video. Maar goed, ik ga deze video in ieder geval afronden, mensen. Ik hoop dat jij genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. En vertel me wat je het leuk vond. Ben je trouwens nu op mijn gamekanaal. Abonneer je voor meer wekelijkse F1 22 My Team Career met content. Elke zaterdag en zondag om 1 uur een video. Dus schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat je geen enkele race meer van me mist. Volg me even op de sociale media. Mijn gebruikers staan in de beschrijving op Instagram, Twitter en Facebook. Dit was Janal, mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Ga verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende.